Ik beoefen hem met mijn glijdens, mijn sneeuw, mijn lichte sneeuw opplakken, zelfs ijzel. En van die glijdens binnen we nog net oud, maar ik moet wel zeggen, het weekend hebben we toch wel kans op lauw wetter. Wel, joen en vannacht. Eerst nog opklaring, staan er gewoon bij te loft ik. Temperatuur min 1, min 2 graden. En verder hebben we vannacht een temperatuur, ja, die staat er gewoon wat oprint naar de 0. Maar we staan er gewoon heel bewolkt waar, een beroende lucht. En dan kan er alles even wat sneeuw vallen. Misschien wel wat ijzel en rein. En die ijzel en reinkans is letterlijk vannacht het grust in het westelijk kustgebied en in het waardgebied. En dan de wind, zuidoost tot eerst en die is matig rond vrij krachtig, helle tussen wat aan. Dan morgen we beginnen in de maand nog maar glijdens, maar kans op ijzel, maar kans op wat sneeuw, kans op wat rein. Dan een droge periode, in de midden van het zuidwesten het regenwetter. En de temperatuur morgen zijn 5 graden. En de wind krachtig rond hut en die komt dan meestentijds uit het zuidoosten waai. Ja, in de joentijd, ik nog die wind, ik nog het regenwetter. In de nacht wordt het staan gewoon weer eens even droog. En dan terug naar het vooruitzicht. Sneeuw, sneeuw en manje, 3 dagen op berichtje maar hielendal of meest bewolkt waar. Ik 3 dagen maar, ja, een temperatuur om bij de zon of de 8 graden heen. Dan is het niet meer roer van een wat winterzwaar type. Nee, in de nachten op 0 betekent rein alleen nog op sneeuw en sneeuw het meest droege waar, misschien dan een beetje rein. Maar dat droege waar is wel leuk voor alles wat er georganiseerd wordt natuurlijk in onze provincie. En we moeten morgen maar weer even in het waarschuwen.